fun day. Tramai karen a second Sunday. Dan we bigge bar vanaf post 1. De man, Wall Street. Dem bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Alla den controleurs voor TCD. Mevrouw Joyce Blokland met barbecue apart. De comic you, sa subscribe. Tapa YouTube channel. En je volgt voor a Facebook page. Voor de colonies. Bekeken, ready. Na het decaloog. Afgestudeerd van decalogische faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. In je AG-programma. Tapadek. En dan im geberekend taki een onderzoek in Atori. Die gebeurt dat binnen een zuidgrens voor I Love SME in Suriname. Want dat we naki wap chimpis kaart kennis met spoed. Suriname grens ten zuiden aan. Zo. Brazilië. Zie, wanneer je niet had opgelet op school. En hoe wordt de zuidelijke grens gevormd? Je check a scripture. Nee, dat no schreef in a scripture. Daarom maak ik decologie. Een programma die a die tapadek. Na informatie die je kiest zing. En je wordt er een beetje wijzer uit. Wordt gevormd door het grensgebergte, het Akarai-gebergte en het Tumak zuiver zo. Maar ik berekend dat dicht bij a Zuidoostgrens. Daar hebben we het dorp Maripasula, waar er ook aan goudwinning wordt gedaan. En ik berekend dat je Sanda Marie, Moxie de Frans Soerdati, het draai patrouille daarbij, voor voorkom elke vorm van illegaliteit. Lek van reinforcement besinging. Elengbere systema unetai. Dat wil zeggen, er worden geen illegale praktijken geaccepteerd. De no acceptering. Nee, de no acceptering. Maar, im geberekend taki den garimpero. De man dat nes kent kunada. Dekke Willem Seng, ze maken zich met niks druk. Dus dat de man bij mekwa filon. En misap tak no de adel den garimpero se e volvo. Lees haar tekening ba. Met een filon bedoelen we een tunnel. Dus de mij dikkie go in agrong en in a decologisch faculteit. Dat begiatorik ba. Dat wanneer je in een tunnel gaat, nemen meestal de tunnelwerkers een vogel en een kooi mee. Waarom? Zodra er gebrek aan zuurstof is, de kanarie dat het draaiberen. En if a kanarie draaiberen, dat you, like libisma, dan moet je heel snel als Speedy Gonzales, André, Ibrahim, moet sneller uitgaan. Zo. Maar, Arki, zie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. In een onderzoek naar een doodsoorzaak per 3 Frans Soerdati komt Saabigi Faya. Dat de man gaat ervan uit dat eigenlijk desmada bedoel een goudwinning met het behulp van chemische stoffen. Dus de man gebruikt chemische stoffen voor kan vinden go to. En daarom ik de gassen ben kon de vrijdape. Dus tijdens een vernietiging in totaal 9 Soerdati kon de onwel, maar 3 ding komt Saabigi Faya. Saritori. Maar de dood van de militairen daar te Maripasula is officieel vastgesteld als een ongeluk. Jammer genoeg, Saritori, driften komt Saabigi Faya. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En dan im geberekend taki no de. Dat we doen een beleefd verzoek dat alle desma in a verkeer. Kijk, look hoe meneer Polak schreef van boeken. Hoe rij ik toch weer arki? Stel je voor, misschien heb je een rijbewijs gekocht. Nou, dan schrik je, want de klerenkast lightervloed. En wanneer we zeggen klerenkast, dan bedoelen we mensen zonder rijbewijs die toch participeren in het verkeer. Tapa dek we karden. Kleren. Zo, dan tak de wakama verstaan, maar tak ik ba toe tak kleren. Oké. Maar in gebreken tak, wist ino op a rijbewijs, of stel je voor, kan de je bijna start a rijbewijs, want je weet, soms is bijna alles te koop. Dan gebreken, dat baya boek of meneer Polak. Baya boek, hoe rij ik veilig en behoorlijk en ano in wan agustaat wetang. Bijkans 100 bestuurders beboet voor het negeren van verkeersborden. Ano negeren van verkeersborden. Zo, tijdens controles
Dus, in een week tijd is gebleken dat bijkans 100 deelnemers aan het verkeer de verboden links en verboden rechts afslaan gewoon negeren. Dat want taki na orno lees den tekening TAD tapadek. En dat isabi mi barde maar voor MSD zij zit aan verkeer bikers unit in de stad. Wel, de motorsurveillance dienst MSD heeft in de week van 7 tot en met 13 juli 415 verkeersovertreders beboet. En no onderschatting. Als je komt vanuit Meestraat, hier heeft ze een bocht voor ABC. Richting Noord, isabi to ipsa bocht kon Noord. Tak yo komit Marius Rus, hoe mi di kras pipi hoe di mi kras tilia di aber pedape. Da if je correct kon door Dr. Sophie Redmondstraat, dan mag jij niet rechtdoor gaan. Het is verplicht linksaf. Maar desondanks de mij steek over en de mij go rechtsaf. We MSD bet na bleta ho die mikras pipi. Let na abeer pedape. Is het dat timing belt. Zolang je rijdt, goedendag. Kunt u even parkeren, rijbewijs en bescheiden. U bent ervan bewust dat u een verkeersovertreding... Maar je was gewend het te doen, toch? Ik ben Gwendoline, toch? Maar nee. Je zag dat bord, maar deed gewoon wat je wilde. En ano in wan agu staat wetang zo. Je leest haar tekening en volvo. Dus bijkans 100 bestuurders beboet voor het negeren van verkeersborden. Niet aan 100, naar 415 overtreders. Batori. Dek. En dan uko Jeremia tak Saritori kon gebeuren aan de Martin Luther Kingweg. Want een autobestuurder die bij Luku plank agas 6 uur in Amundsenblad, dus 6 uur 's morgens, dan we aanrijding kon ontstaan aan de Martin Luther Kingweg. Door het allemaal fasengi wagi, saberei lep nefesi, las controle, door het te nakanga was stroompaal dat pedino boy refi. Die stroompaal zag die auto aankomen. Maar jammer genoeg als stroompaal nog die voorrang. En dat met het noodlottig gevolg. Dus hem geberekend dat je de bestuurder die zie. Kon de 40ste verkeersdoden die sa abigi fayagba faya die zie. Daarom ik me doe een beleefd beroep no tapu. No redelijk i ede no dawang. Omdat inaf op haast. Haastige spoed is nooit aan zelden. Is nooit goed. En je koopt ook zelden. Want je ambulance naar scoot. Mag op haast wel voor Dorothy. Maar je aan de ambulance, je aan de scoot, je aan een bijzonder verkeer. Hou je aan de verkeersregels. Maar van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Tapadek. En Juventus Sabrina Takmi TAD. Ex-Dragon King, aman fa dek, is habito a late night walk, nanga a midnight swing. They sap alla den princess, alla den queen, alla den kings en queens tapat dek. Je begrijpt wat ik bedoel. Dus dat die Miko Jeremia, op toer is gebeuren naar Pontmoord. Want het leek wel een moord op Pont, tak uyer tak wan kase elk solko burning spear. En vermoedelijk, arki boom. Vermoedelijk, want natore, chatori, mektori, gerstori, mek sons mali baby gepori. Je begrijpt? Arki no arki. Tori, chatori. Mek bijna, oké, mek tramaneng en trasmanes ref begin pori. Want do be koere mia taki tap a Facebook. Dan op je foto be circulair lek wan tingi foto. Tak ai wakti, zij heeft het gedaan. Na eng, na suma, na prinses Cobra, broma op mitak. Mitak mi mister skrik mitak na ernstig goede. Jere mami net taksan niet zomaar. Nee, u net taksan zomaar. Dus do doa decologisch onderzoek. Bakadimikis wan chat. Tak e decoloog onderzoek atoriere. Wana voor de dal van niemand. Zomaar van niemand dal. Porningen ticket was maar. Mitak san sappers is wel arki ano Miranda taxo. Nee, dat heb ik niet ik gezegd. Maar uit onderzoek van de politie is gebleken dat in het geval van Pont buiten. Pewa osso ben kombron aan de Petersweg. Pewa youth sedation bekom saabigi fire. Dat er geen opzet in het spel is. Dus aladen speku. Memu. Waar er werd aangegeven dat kan de vermoeden de dat na prinses Cobra ben boroma dipi. Nee, voor alle duidelijkheid. Uno gisma porne zomaar. Want schreef al justitieel onderzoek van de politie. Geef aan, het is niet zo. Dus do tapangatori. Je begrijpt, ja, me bedoelt ook zo. Wanatori, chatori, met soms manningen kompori. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek.
En dan im gebreken tak Suriname protesteert fel. Dus wat Samsa mevrouw Yildiz Beugel Polak, Bigely Polak, bedoel Curtis. Wat ze is ook moe. Is ze moeder of nog moe? Arkis ei gebeurt nou. Suriname heeft ferm tegen financiële en economische sancties die opgelegd zijn tegen Cuba en Venezuela geprotesteerd. Dat zegt Yildiz Beugel Yildiz Bigely Polak in een toespraak die afgelopen weekend is gehouden te Caracas, Venezuela. Im gebreken taki nam, sumana nam Suriname, nee aan een Suriname, na een non-aligned movement. Nou wat is de niet uitgeleende organisatie, nee aan een niet uitgeleende, na niet gebonden, dan wat tak une taekwondo na een noas maar une bemoei zo. Want im gebreken taki, dit is nou een voorloper, tap een voorbereiding voor een summit ze ook komen te wanen, de 25 en 26 oktober te Baku, Azerbeidzjan, bij eigenlijk een toren taxibedrijf. Maar im gebreken dat koebrokken even die volksmuziekschool voor verstaan precies. Want een programma die stappa dek. En een programma voor scriptures aan uit de Bijbel. Nee, we dealen met de actualiteiten die gebeuren in Akondre. En ook in de grond op betrekking tot alibi voor mij. En you hier in I Love SME Suriname Akondre Pewetang. Je hebt dit ook zo. Wat is hier nou een sanctie? Wat is een sanctie? Een sanctie is een strafmaatregel op het niet naleven van een regel. Dus van een verkeersbord schrijf je verboden rechtsaf. En je gaat rechtsaf, daar staat MSD daar voor die sanctie. Begrijp je? Het is geen financiële economische sanctie. Nee, het is direct een boetesanctie. Je vier, zei je. Doe begrijp je? Zo. Maar, im gebreken taki, bij landen onderling, dan heb je ook bilaterale samenwerkingen en bilateraal dat want taki van de kondre er ook tussen toekondre en multilateraal en een multidansal crew. Multi dus is meerdere, je na faculteit, we hebben ook en dus meerdere landen, hoe die landen met elkaar omgaan. Wel, dan heb je een bepaalde code hoe jij je moet gedragen als land. Daarom heb je bepaalde regels die internationaal zijn, die eisen dat jouw land een bepaald, die een bepaald gareel. Niet allemaal hoe we broken die fika staan voor. Daarom in Atorif Venezuela, dat betekent we hebben een onbeschaafde buurman. Echt, weet je wat hij heet? Maduro. Serieus. Hij is onbeschaafd, hij schopt zijn kinderen, hij slaat zijn vrouw, hij poept op het erf. Hij gedraagt zich helemaal niet. Dat wij van de buurt hebben gezegd, kijk, weet je wat? Uno mok zien aan buurman die zeggen. Nee, dus je moet je kinderen niet daar laten gaan spelen, want is toch, die kan kies bis worden. Je begrijpt? Nee. We gaan torlijk van torde. Want een buurman dat hij misdraagt zich. We willen die kinderen niet daar laten gaan spelen. Dan weet je wat onze sanctie is? Als buurt zeggen we, luister, wanneer we iets organiseren, dan moet hij niet komen. Want anders heb je gedraging. Nee, dat kunnen we als buurt zeggen. Wanneer we een activiteit hebben, dan nodigen we gewoon hem niet uit. Snap je toch? Nee, dus als dat nou een buurtsanctie is, Sabi, wij als buurt kunnen dat bepalen. Een buurman dat neergedraging, hij kost dat takkie, we willen hem niet hebben op die feestjes, we nodigen hem niet uit. Dus dat nou een sanctie in de vorm van een buurtorganisatie. Maar even op een internationaal niveau, dat we op financiële en economische sancties, waarbij wij geen zaken met je doen, wanneer jij bezig bent jouw burgers in jouw land te mishandelen, dood te schieten, wanneer ze protesteren, je trekt de suroto, begrijp je? Dat internationaal, dan kunnen er sancties tegen je komen wanneer je misdraagt. Nee, dus is dat dus een programma Tapa Dek, een decologisch faculteit, aan een nonsens langs de straat, na original takisei gebeur, we speed kogi meki malisa tekening en volvo. Dus dat de internationale sancties zijn de opgelegd tegen Cuba, nanga Venezuela, dat im betekent dat Sranang Jompo bemoei in Atori. En dan zeggen voor Yildiz Beugel uit. Yildiz Bigely Polak, dat is zich ferm uitgelaten erover. Want ze is van mening dat Sranang non bemoei. We moeten kijken naar de soevereiniteit en respect hebben voor de territoriale integriteit en een vreedzame oplossing hebben door dialoog en non-intervention, non-interference. Dus wiens buurman naar buurvrouw broken kaak, naar buurman naar buurvrouw de zaak. Nee, even serieus. Nee, zeg voor God. Echt. Nee, echt ernstig. Nee, echt met geen bakken. Dus wie is buurman naar buurvrouw? Broken kaak naar buurman naar buurvrouw de zaak. Leven we als geciviliseerde mensen. Dus je begrijpt wat ik bedoel. Dus naar zeggen voor mevrouw Yildiz Bigely Polak, dat unom bemoei, dan mogen wij niet bemoeien. En Suriname natuurlijk, mevrouw Yildiz Beugel
Bigli Polak praat als minister van Buitenlandse Zaken van onze Democratische Republiek Suriname namens het land Suriname. Dus dat is het Surinaams standpunt dat gebracht wordt, dat we eigenlijk moeten gaan voor een oplossing met non-interference. Dus buurman en buurvrouw brok en kaak, maar buurman en buurvrouw de zaak unom bemoei. We moeten respect hebben. Nee, het gebeurt niet in onze land. Dus laten de mensen het zelf oplossen. Dus dat is eigenlijk die aanpak. Sernang no een bemoei in Atori. Dat nou eigenlijk lijkt van mevrouw Yildiz Bigli Polak Chara Atori Kong. Maar in geberekend tak, die andere landen hebben sancties aangepast tegen Venezuela en tegen Cuba. Per geef aan dat if you no kenki een model, if you no go om anders naar een buurvrouw, dan moet je niet met ons praten. Begrijp je? Als je niet ophoudt om je kinderen te schoppen met je safety boots, dan moet je. Dus al dat soort dingen hebben die landen als sancties toegepast tegen Venezuela en tegen Cuba. En daar is Suriname. Akondre Pewetang naar zeggen van Yildiz Bigli Polak geen voorstander van. Saranantak nee, unom bemoei. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En dan ook kies Saritori. Jammer genoeg, een pot drempel dappen, maar u kon staan voor tak is de tap asrana liba. Dan was san kon gebeuren ten hoogte voor Suralco, pe eigenlijk wamboto kon lastcontrole, mopo va passi, nee, moto va liba, door een lange tapa oever, gwego vast in een grang, waarbij u kon Jeremia tot en met nu toe, dat 2 personen het leven zouden hebben gelaten en eentje nog in kritieke toestand is opgenomen. Maar ja, tot en met nu toe, u leest nog een tekening over de personalia, maar zou kon je inberen, inkringen, taki na Orange Family, kolas wasma, maar hem geberekend dat we wachten officiële berichtgeving, want zie de krantenkoppen, dat we zitten timing belt te wachten, maar er vast van deze plaats uit, dat we begin condoleer de nabestaanden voor de smaris die komt sa abigi faya en wensen heel veel sterkte toe. Saritori. Dek. En Facebook Ushina Eastern Atori per Aximis Revi. Dat het is zo warm nu en je wil jezelf graag gaan verkoelen. John Potjublum in a water. Maar hem geberekend taki. Asangelijk na lunchtime giden pirana. Want tapa Facebook. Want de foto is circulair. Pe amandis volgens mij no man doi wan balmoro. Want den piring tek wan hap poer uit a doi. Gelukkig na uit a doi no de man tek wan hap. Maar hem geberekend tak officiële berichtgeving about Atorisi. Wo Jeremia ete. Maar bigi warsko. Ala des mano. Zou tek wan duik. Hey, tek a duik chin somorro slow. Liever blauw water in plaats van rivierwater. If je leest op tekening en Volvo. Dek. En Glenn Snow. Besting wa pokutaki. Saka na isri ginau de boy Sri. Faya na isri ginau de boy. Faya na isri ginau de. Kap dat ding. Kapeng. Minatro bimi kapu kaba. Suma besingen dat. Hey. Orange mi. Minatro bimi kapu kaba. Ik heb geen ruzie. Ik heb al gekapt. Bij Arki volgens mij denken die mannen zo. Wel, illegale houtkap is verantwoordelijk voor 10% van de totale houtproductie. Naar schatting. Volgens mij is het heel schattig gedaan. Naar schatting van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht. SBB, niet Surinames beste boeven. Dat is de illegale houtkap in Suriname ongeveer 10% van de totale houtproductie. Dus 10% voor alle den bonsa die mij capturen na elengbere systeem. Je begrijpt wat ik bedoel? We arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Los voor een financiële schade, want sankot illegaal nepai belasting, hebben we ook nog schade aan het milieu en de natuur. Want doordat Asar nee gebeurt op de aangegeven wijze, dat abusi ne kieskans herstel en abusa noa so busi met die denaini. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Dat zegt Sarah Krabbe, onderdirecteur van SBB. Dus hem geberekend taki, een houtsexport jaarlijks de goed voor een x aantal miljoenen. Maar doordat 10% ving, Elasio Roma en Abusi El worden gekapt ongecontroleerd, dat koef kafisatie kan door het in a kwestie die zie. Je leest tekening en Volvo. Dek. De Alabakru de Algemene Beveiliging en Ontwikkelingspartij ABOPTAK, de neem ik grap. In 11 van haar 12 resortbesturen hebben ze al geïnstalleerd. Dat want taki, de maar ready. En we hebben het over Paramaribo. En als je het niet weet, Paramaribo heeft 12 resorten. Dus in de resort voor Paramaribo, ABOP de actief en de danga play. De man begint city center poti in Latour. Dat de man installeert eerst nog is op tak Latour nou een boom tranga kern. Ja, pont buiten, Latour, Beekhuizen, Livorno,
Flora, Bagdad, dat nou wel gelegen. Dus dan hier Paramaribo aboptak den de actief. Volgens partijvoorzitter Biggie Bravo, MBA Master Business Administration inom liep den titel weg. Ronnie Brunswijk, dan zal het niet van een leien dak gaan. Dus aan op PPODA, na ernstig. Te weten li pokumang dan na pokumang, te weten politiek mang dan na politiek mang, te weten li fayamang dan na fayamang. Aan op PPODA, dat na sa Biggie Bravo geeft aan zo. Hij voegt eraan toe dat met de installatie van de resortbesturen dat de ABOP meer structuur in het kiesdistrict Paramaribo heeft gebracht onder het motto leven lang leren. Dus de matak tankonimang, thema lerim tankonima. Dus je moet leven, leren en continu leren en leven. Je sabi toch dat na adecologie. Dat na tapadek. Want tapadek je niet wasan, je leert eruit. Je kan meka sem examen toelezen dat je bak. Je begrijpt samen bedoeld toch zo. Je leest haar tekening en volvo. Deze nieuwe leden zijn bewapend met de visie, het programma, de strategie en de verworvenheden van de ABOP in het verleden. En de geel-zwarte partij maakt zich dus op om in Paramaribo hun best te doen. De mataking ba ano PPODA nee na ernstig dende. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En dan met bad alles maar op en mooi. Evernesi. Hamilton, de man tap Canari, Utapal, nanga de man zijn schwen dat pe John potek wan duik na poskutai te komit de haik is mooi boy de scout, zei drea surveillance, dat pe uda, ai, wel hem gebereken taki, corona levert bijdrage aan visserij managementplan, want hem gebereken taki, de visie dat ja, maar uno kan karden kong, go kisden, we voegen kisden, dem saptak we op de vergunning, want dat is taku na vergunning, de visie kategu, taku de illegaal, nee ark is, luister hoor, ik. Begrijp en verstand. Coroniaanse vissers en andere betrokken in de sector. De man levert den bijdrage voor herzie a visserij managementplan die bij City Center 2014-2018. Want dem go stel en blij. Stella nukkelaar klokkelaar switch. Nanga hara trottelbody van visserij sector pot Bundesliga. Onder leiding van aangetrokken consultant Sonja Carillo. Worden data verzameld en dat mij gona van de man pakatori aan voor zorgen dat een visserij managementplan ko City Center up-to-date voor upgrading. Want is dat af en toe je hebt update je telefoon, wanneer het zo je hebt update een visserij managementplan toe. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. Henk Bernice Peneu, gepensioneerd commissaris van politie, wordt woensdag aanstaande met staatseer begraven. Arkisie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Hij overleed op 15 juli jongstleden op de leeftijd van 83 jaar en de uitvaartplechtigheden zullen plaatsvinden in de grote stadskerk aan de Steenbakkerijstraat en de begrafenis vindt plaats naar Marius Rus en Utegikba. Marius Rus, if je rij komt dappen, rij netjes, oké, zo je gwa probleem, oké, zo. Je leest haar tekening en volvo aan een ieder die hem de laatste eer wil bewijzen dat wij actie voornemen deel naar de rouwplechtigheden met staatseer. Van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden met het verlies van deze grote zoon van Suriname. Decologisch bekeken. We die zien. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.